Het derental van de aardbeving in Nepal kan oprinnen naar 10.000. Dat heeft de premier van het land bekendmaken. Intussen kunnen de eerste Friers en ik weet dus die de aardbeving van dichtbij meemaken hebben. Hier van haar is Jan Laan van Warnstersweg. Laan die in Nepal was zijn werk voor de stichting Nepal Parivar. Op het moment van de aardbeving sneun wie Jan Laan in zijn hotel. De skok, die aan minuut worden, maken grote indruk op hem. Het hotel rekken beskerigen en hij moest de nacht op zitten sliepen. Op het moment dat hij weer omvliegen naar Nederland, was dat Laan op een nij troffen door een zwiere naaiskok. Net Laan het benam die skok voor een soort deerdenzwargen. De verwoesting in het land is grut. Op een prottenplakken binnen huizen Instatten. Die wennen van Warnstersweg weer voor de 42e keer al in Nepal. En Jan die is nu bij u in de studio. Welkom hier in de studio. Dankjewel. 63 hoe noemde wij is 1 uur geslept. Je bent uit de lieken om samen te zeggen. Een beetje wel. Net een van u stelt dat waarschijnlijk vaak meemaakt, misschien wel nooit. Wat gebeurt er aan een aardbeving meemaakt? Wat viel je op dat moment? Toen ik het voelde eigenlijk, toen dacht ik van nee hè, toch niet een aardbeving. Maar voordat je er in de gaten hebt, sta je naast je stoel. En ik zat toevallig in het hotel. Ik was aan het werk met even wat dingetjes te noteren op laptop. En toen ben ik meteen gaan staan en het eerste wat ik dacht, waar moet ik heen? Je vindt het toch direct naar boeten? Ja. Dat leer je toch altijd? Dat leer je eigenlijk ook. Alleen als je de situatie kent van het hotel en een aantal gebouwen staan er pal naast. En die zijn veel hoger dan het gebouw. Er zat misschien 1,15 meter zat ertussen. Ik heb altijd gedacht, als er iets gebeurt met een aardbeving, dan komen die dingen als eerste naar beneden. Dus ik moet niet buiten staan wachten en ik ga naar binnen. Je hebt een schoolplak in het hotel. Zelf zag maar op een moment maar je dan toch ik weer naar boeten. En wat zeg je toen? Nou, dat was niet best. Ik had een plekje onder een aantal pilaren. Ik wou eigenlijk de receptie in, want dat was helemaal goed geïsoleerd. Daar kon ik niet binnen, want de deur was op slot. En het enige wat ik op dat moment dacht van, nee hè, ik ben hier voor de 42e keer. Ik wil wat vaker komen. Ik moet hier niet doodgaan. Dat was het enige wat ik op dat moment dacht. Ja, je het gevoel dat je de deer in eigen zeren? Ja, zo voelde dat wel een beetje. Ja. Ik wou dat niet. Dus het was misschien ook maar een minuut dat die aardbeving duurde. Ja, en alles trilde dan? Het trilde volkomen. Je kon niet op je benen blijven staan. Het hotel ging van links naar rechts. Als een schip op zee? Nou ja, als een dronken lap misschien, wat je op televisie wel eens ziet. Ja. Zo ging dat heen en weer. En lawaai? Enorm veel lawaai. Want het schuift allemaal over elkaar heen. Ja. De platen, het was niet best. En ik stond onder die pilaren. En toen het afgelopen was, ben ik ook onmiddellijk naar buiten gegaan. En heb ik omhoog gekeken. Ik denk van, ze staan er nog. Dus ik denk, nou, dat hebben we in elk geval gehad. Ja. Maar ik moet zo snel mogelijk weg, dacht ik. Maar ze hebben een sprongje in de tijd. Ja. Je had die sneunte nacht boeten doorgebracht. Ja. Onder wat voor omstandigheden die dat? Nou, bar en boos aan de ene kant. Aan de andere kant ook heel erg goed geregeld door de Nepalezen zelf. Niet door de overheid, door de Nepalezen zelf. De mensen kwamen eraan met dekens, met matjes waar je op kon zitten. Ik had geen matje hoor, ik zat gewoon op een muurtje. We kregen s'avonds nog wat te eten, rijst. Ja. Er werd nog wat water gebracht. Midden in de nacht kwamen er weer mensen langs van, is alles goed met je? Ja. Dus de Nepalezen vroegen dat aan je. En zei ik, ja hoor, moet je water? Nee, hoeft niet. Het regende die nacht? Ja. Waar zit je op dat moment? Ik zat op een soort binnenplaats van een schoolgebouw. Ja. Niet een heel hoog gebouw. Daar waren aan de muurtjes, daar stonden een aantal bomen. Daar hing een kleed overheen of plastic overheen. En daar was je dan aan het schuilen. In Kathmandu. In de Haatstad. Ja. De oordedags Stio vlucht plant. Ja. Dan mag je zien dat je op het Vleenveld komen kennen. Dat was net zo makkelijk om de Vleendruk te pakken te krijgen. Ik nog. Nee. Alle taxis reden gewoon heel hard door. Soms zat er maar 1 persoon in, dus ik had makkelijk meegekund. Ja. Het heeft uiteindelijk gelukkig maar 20 minuten geduurd. Toen kon ik met een taxi mee naar het vliegveld. En dat is ongeveer een half uurtje rijden. In dit geval, want normaal gesproken doe je wel 1,5 uur over, omdat het verkeer gigantisch druk is daar. Je hebt die vlucht krijgen. Ja. Onderwiel is ik nog de allerzweerste skok, want die was zwaarder als oorspronkelijk, als eerste. Die was veel zwaarder. Alleen dan zit je in een vliegveld en dat is nog beter geïsoleerd en sterker dan met funderingen dan ons hotel. Ja. Maar daar was de paniek enorm. Dat de mensen die vlogen de deur uit en ik ben gewoon rustig gaan kijken of er niet iets naar beneden zou komen van het plafond. Want dat kon je best maar doen dan achter die mensen aan te gaan. En uiteindelijk stonden we met z'n allen bijna op de landingsbaan. Uiteindelijk via Istanbul
bij thuis komen en blieft hij thuis binnen, denk ik. Ja, hè? zeker. Ja, zeker. Nou, Ja. Tiege dank voor je verhaal. Graag gedaan.